Welkom bij aflevering 6 van Project M1. De auto die BMW nooit gebouwd heeft, maar ik wel wilde hebben. En vandaag is het weer tijd voor een sleutelsessie. En dat is denk ik een van de laatste grote sleutelsessies van dit project. En het is ook de sleutelsessie die voorafgaat aan de finale tuning. De zogenaamde stage 2 plus, denk ik. In de vorige video heb ik uitgelegd dat ik nu een zogenaamde street tune heb, of een stage 1. Er werd toen gevraagd: Joep, waarom ben je zo rollerbank mijdend? Nou, ik ben helemaal niet rollerbank mijdend. Ik heb er alleen zelf geen één. En we hebben manieren om een auto alsnog goed te tunen. Maar vanaf een bepaald punt vind ik wel dat je een auto beter op de rollerbank af kunt stellen. En dat punt hebben we na de sleutelsessie van vandaag bereikt. De 140 is ongeveer 10.000 kilometer in mijn bezit en heeft in totaal rond de 63.000 kilometer gelopen. Vlak voordat ik de auto kocht heeft hij een grote beurt gehad met bougies, filters, etc. De ZF achtertrapsautomaat is volgens BMW voor het leven gesmeerd. Dus daar zouden we officieel niets aan hoeven doen. Maar zo zit ik zeker niet in de wedstrijd. Dus vandaag gaan we onder andere de olie verversen, het interieurfilter vervangen, de automaat voorzien van nieuwe olie en een nieuwe karterpan met filter. En dat is allemaal om het gewoon lekker fris en goed te houden en te hebben. En vooral ook voordat we hem op de rollerbank zetten. Want we gaan vandaag ook een upgrade hoogdruk brandstofpomp monteren. En een nieuwe koeler voor het inlaatluchtsysteem. Mijn auto heeft een intercooler in het inlaatspruitstuk. En die is vloeistof gekoeld. En die vloeistof die wordt weer gekoeld door een aparte radiateur in de neus van de auto. En die radiateur gaan we vervangen door een groter exemplaar. Want als je echt vermogen wilt draaien, dan moet je zorgen dat je je koeling op orde hebt. Daarnaast ligt hier ook een nieuwe bumperlip. Ik was recent in Groningen in een of andere super krappe parkeergarage. En daar ging ik gewoon te hard en reed ik dus een stuk uit mijn bumperlip. En als je de auto nu vanaf de voorkant bekijkt, is het net alsof die een tand mist. Dat is geen gezicht, dus die gaan we vervangen. Daarbij gaan we de voorkant een heel klein stukje verhogen en de uitleiding nog een beetje fine-tunen. En dat is alles bij elkaar eigenlijk weer veel te veel werk voor één dag. Dus ik ga nu direct aan de slag. Het is al 10:30, dus dat wordt weer een beetje kiele. Maar ik ga toch proberen om het af te krijgen. Nou, dat was voor mij ook een eerste keer dat ik zo'n koeler demonteerde. En het front van deze auto's is precies wat je verwacht van een moderne auto. Het hangt van plastic met klemmetjes en beugeltjes en clipjes aan elkaar. Nu is deze auto nog niet zo heel oud, dan krijg je dat redelijk los. Maar ik kan me voorstellen als zo'n ding 10 jaar oud is, dat alles afbreekt wat je aanraakt. Maar hier is dus alles nog heel gebleven. Ik ga de koeler er nu uithalen. Dus het laatste waterslangetje eraf. Even leeg laten lopen. En dan gaan we eens even op ons gemakje kijken hoe de nieuwe koeler hierin komt te staan. Die is veel groter. Dus
bepaalde onderdelen die erop zaten, die gaan zeker niet meer terugpassen. En ik ga me ook even verdiepen in de ontluchtingsprocedure van dit systeem. Want gek genoeg is de onderste of de hoogste aansluiting van die koeler niet het hoogste punt van die koeler. Dus ik vraag me af hoe je de lucht hier uitkrijgt. Maar goed, dat is allemaal van later zorg. Eerst maar zien dat het ding weer in elkaar gaat. Zo. Dat is hem. Mijn luchtkoeler. En om het verschil even aan te duiden. Nou ja. Dit vertelt eigenlijk het hele verhaal. Hij is iets smaller en iets lager. Maar meer dan 2 keer zo dik. Dus we hebben echt fractioneel minder oppervlak. Maar veel meer volume. Dus als je gaat lopen stampen zeg maar, met de auto, zul je veel minder snel de situatie hebben dat het water in dat koudwatercircuit in zijn totaliteit opgewarmd is. En daarmee de inlaatluchttemperatuur oploopt. Het is een hele vette upgrade, maar geen eenvoudige. De koeler zit op zijn plek. Jullie hebben bij net het koudwaterkoelsysteem vacuüm zien vullen. Dus ik vacuumeer het, zodat er onderdruk in dat systeem is. En dan laten we het systeem zelf de koelvloeistof naar binnen zuigen. Als het goed is, blijven er dan geen luchtbellen achter. En ik wil zeker weten dat er niks lekt als ik de hele neus weer in elkaar heb zitten. Dus ik heb een pompje op het koelsysteem gezet en er ongeveer 1,25 bar luchtdruk ingepompt. En terwijl ik hem afbouw, houd dat even in de gaten of die druk niet terugloopt en of er nergens koelvloeistofdruppels ontstaan. Als dat allemaal in orde is, dan kan ik straks met een gerust hart de hele neus weer in elkaar zetten. Tot mijn grote blijdschap blijft de druk in het koelwater, koudwater, in het koudwatersysteem op orde en lekt die nergens. Dus ik ga deze er weer vanaf halen en we gaan hem dichtnaaien. Nou denk je misschien, hij heeft dit net vastgezet, waarom draait hij het nou weer los? Nou, alle onderdelen hier in het front, die hebben afstelmogelijkheden. Je kunt dat ding, elk los onderdeel, als je alle bouten losdraait, een heel stuk heen en weer bewegen. Om ervoor te zorgen dat koplampen, motorkap, voorschermen en bumper perfect met elkaar uitlijnen. Als je schade hebt gehad of zo, dan is dat wellicht nodig, die stelmogelijkheid. Of die stelmogelijkheid is kennelijk sowieso nodig. Maar zo'n auto komt natuurlijk uit de fabriek met rechte kieren en naden. De reden dat ik nu soms dingen vastzet en weer losdraai, is puur om ze opnieuw vast te zetten op de exacte positie waarin ik heb gezien dat ze zaten. Want alle kieren en naden van mijn auto klopten. En ik wil graag dat dat straks nog steeds zo is. Dus al die ringetjes en boutjes die je ziet zitten, zitten precies op die plek waar ze zaten. Ten opzichte van de onderdelen die daaronder kunnen verschuiven. En dat gaat ervoor zorgen dat straks, als het goed is, als ik hem in elkaar heb zitten,
alles er weer proper uitziet. Zo. Nu zijn we toe aan het volgende deel van het project. Namelijk vervangen van de hoge druk brandstofpomp door een upgrade exemplaar. Daarvoor moet ik hier het een en ander uitbouwen, want hij zit daar en daar kunnen we net niet lekker bij. Dus zodra die pomp erop zit, gaan we de motor warm laten lopen, zodat we de olie met een warme motor kunnen verversen. We gaan ook even kijken of we kunnen controleren of het het lage temperatuur koelsysteem goed werkt. Die brandstofpomp die vervangen we omdat dat de eerste beperking is waar je met het tunen van deze motoren tegenaan loopt. Er kan niet genoeg brandstof ingespoten worden voor de hoeveelheid lucht die de turbo de motor in kan persen als je gaat tunen. De volgende beperking van deze auto's, dat is de turbo zelf. Daar ga ik niks aan doen. Dus we hebben de koeling nu aangepakt, we pakken het brandstofsysteem aan, we hebben het inlaatsysteem aangepakt en het uitlaatsysteem. En dat is de setup waarin we gaan kijken wat hij doet. En wat hij dan doet, dat is wat hij doet, zeg maar. Daarna ga ik er motorisch gezien, denk ik, niks meer aan veranderen. De niet zo oude brandstofpomp is eraf. En die pomp die wordt gemaakt door Bosch. Net zoals sommige andere delen van het brandstofsysteem. Ik heb een B58 motor van de eerste generatie. En de tweede generatie, de zogenaamde TU-versie, die zit onder andere in de Supra en M340i. En die heeft ook een Bosch brandstofpomp. En die ziet er net iets anders uit. Die auto die heeft standaard wat meer vermogen, namelijk 374 pk of zo. En dat is mede mogelijk door die wat lijvigere brandstofpomp. Normaal gesproken zit het stekkertje van de aansturing van de pomp op de TU-versie verkeerd om. Dan zijn er kabelboompjes te kopen om dat aan te passen, maar je kunt ook de pomp zelf aanpassen. En dat heb ik al gedaan. Het is even de vraag of die nog werkt nu, maar goed, daar gaan we achter komen. Ik had voor de zekerheid zowel de pakking van de TU-pomp als van de normale besteld. Maar ik heb duidelijk de pakking nodig die bij mijn auto hoort. Dus die gaan we erin drukken. Dan gaan we de pomp erop schroeven. Het brandstofsysteem weer dichtmaken. En dan gaan we eens kijken of die het ermee doet. Ik ben met de infraroodcamera aan het kijken of mijn waterkoeler gelijkmatig opwarmt. Langzaam maar zeker warmt alle vloeistof in die auto op. We hebben geen rijwindkoeling, dus ook die waterkoeler die warmt nu op. En als die gelijkmatig opwarmt, dan betekent dat dat er geen lucht meer bovenin die koeler zit. En dat wil ik niet, want dan, lucht is geen koelvloeistof. Dat heeft niet hetzelfde effect, zeg maar. Dat systeem is gemaakt om volledig gevuld te zijn met water. Met het vacuüm hebben we hem gevuld. Dan zou er eigenlijk geen lucht achter moeten blijven. En de meting, die bevestigt dat. Want hij wordt exact gelijkmatig warm. Hij was net 11 graden toen we startten en hij is nu rondom precies 15. Dus dit gaat goed zo.
Het brandstofsysteem lijkt ook lekdicht te zijn, dus ik jaag hem zo nog een paar keer in toeren, dat hij flink brandstofdruk heeft. Als er dan nog steeds geen lekkages zijn, ga ik hem weer een beetje dicht bouwen. Tot aan het punt waar ik hem wil hebben voor de olieservice. In de tussentijd warmt die olie mooi op, is die lekker dun. Als we hem aftappen, dan loopt tenminste echt alle oude olie eruit. Of althans, bijna alle oude olie. Ik denk dat je 95% zeker eruit krijgt als je warm ververst. En als je dat koud doet, dan is dat in sommige gevallen wel 5 tot 10% minder. Terwijl de BMW staat uit te lekken, kan ik nu eventjes niks. Dus het is een mooi moment om de beurt die ik vandaag uitvoer even in het online onderhoudssysteem van BMW te zetten. En ervoor te zorgen dat hij dat automatisch ook overdraagt in de historie van de auto. Zo, nou, hij is aan het druppelen. Hij is nog niet helemaal uitgedruppeld, maar het grootste gedeelte van de olie is eruit. En we moeten door, dus vandaag is het mooi geweest met druppelen voor deze motor. De olie zat er nu dus plus minus 10.000 kilometer in. Ik ververs hem dus 20.000 kilometer eerder dan BMW zegt dat moet. Maar ik ben het wat dat betreft ook niet met BMW eens. Ik doe het liever zo en liever 1 keer te vaak. Zodat mijn motortje gewoon heel blijft. Volgens BMW hoef je zo'n bak dus helemaal niet te servicen. Die bakken echter worden gemaakt door ZF. Dat is een van de grootste fabrikanten van automatische transmissies ter wereld. En ZF zegt, nou, servicen maar wel. En bij voorkeur het eerst na 150.000 kilometer en daarna elke 100.000 kilometer. Nu heeft mijn auto pas 60.000 kilometer gelopen en daardoor ga ik een wat eenvoudigere variant van de service uitvoeren. Ik zet er zometeen een nieuwe karterpan inclusief filter onder, want dat filter is dus onderdeel van deze pan. En daarna vul ik hem met nieuwe olie. De olie die wij er net uit hebben zien lopen, dat is, nou, zeg 40% van de totale voorraad. Misschien iets meer, misschien iets minder. Normaal gesproken, als we zo'n bak servicen rond de 150.000 kilometer, starten we die procedure hetzelfde als ik nu heb gedaan. Dus met aftappen en demonteren van de karterpan. Maar daarna doen we wat anders. We zetten een vat schone olie onder de auto en sluiten die aan op de aanzuigzeef van de oliepomp. Dan stapt er iemand in de auto, die start de motor en laat hem door al zijn versnellingen heen gaan. De olie begint hier dan onderuit te stromen, maar dat is allemaal oude olie die daaruit stroomt. Want de bak zuigt schone olie aan, pompt dat door onder andere de koppelomvormer en de koeler heen, uiteindelijk weer terug naar de karterpan, of althans de ruimte waar die karterpan normaal zou zitten. En we laten die motor lopen en de auto door zijn versnellingen gaan, net zolang totdat er schone olie uit de versnellingsbak begint te lopen. Dan zetten we hem uit, monteren de nieuwe karterpan met filter en vullen hem af. Op die manier heb je 90 tot 95% van de olie ververst. Wij noemen dat spoelen met originele olie. Spoelen met gebruik van spoelmachines, daar zijn we pertinent tegen. Zo'n versnellingsbak is een heel slim ding die zich aanpast aan zijn eigen slijtages, maar ook vervuilingen. En als je die vervuilingen allemaal in één keer met chemische spoelmiddelen wegspoelt, bestaat de kans dat hij dat niet meer bijgeregeld krijgt. Je kunt een bak letterlijk kapot spoelen. Tenzij je het gewoon met de normale originele olie doet. Dat is vrijwel risicovrij en wat ons betreft de beste manier.
voordat we nu de versnellingsbak verder gaan afvullen, gaan we eerst nieuwe olie in de motor doen. Voor de vulprocedure van de bak moet de motor namelijk lopen. Maar ja, daar hebben we de olie wel uitgehaald, maar nog geen nieuwe ingedaan. Dus dat gaan we nu eerst doen. En deze trechter, die maakt dat wat makkelijker. Ik ga mijn motor vullen met een Castrol Edge 0W40 olie. Die 0, dat is de viscositeit of dikte van de olie als die koud is. Die 40 als die warm is. Nou, koud wil je dat die olie eigenlijk zo dun mogelijk is. Dus die 0W is dan wat je wil. Warm mag die iets dikker zijn. En standaard wordt er ook wel een 0W30 gebruikt in deze motor. Maar omdat ik behoorlijk wat vermogen toevoeg, vertrouw ik dat niet helemaal. En ga ik liever voor een 040. Een olie die als die warm is net even wat dikker is. Om de extra kracht die ik op al het materiaal zet goed te kunnen hebben. Dit is overigens een olie die gewoon de BMW Long Life 04 codering heeft. Dus hij mag er wel degelijk in. Ik maak nu met ons Autel diagnoseapparaat verbinding met de auto en ga zo meteen data van de versnellingsbak uitlezen. Die versnellingsbak die moet je namelijk peilen als de olie binnen een bepaald temperatuurbereik ligt. Dus ik klik op diagnostiek, besturingseenheid, aandrijving, elektronica, transmissie, live gegevens. Adaptatiefunctie, bedrijfswaarde. Als het goed is kan ik hier ergens de temperatuur zo vinden. Temperatuurtransmissieolie 29 graden. Nou, dat getal gaat zo meteen veranderen, denk ik. Hij moet tussen de 30 en de 40 graden zijn. Ik ga nu de motor starten. Even een beetje rijden op de brug door de verschillende versnellingen heen. Dan zet ik hem terug in zijn P. Laten we de motor lopen, tillen we de auto op. En halen we de vulplug van de bak er weer uit. En dan gaan we, als de temperatuur juist is, olie vullen totdat het eruit begint te stromen. En dan zit hij ongeveer vol. Volgens voorschrift moeten we dan wachten totdat het uitstromen stopt en verandert in druppelen. Dan draaien we de vulplug er weer terug in en is de transmissieservice klaar. In de motor moet ongeveer 6,5 liter olie. Ik heb er nu 6 ingegooid. Uiteindelijk peilen we hem straks een keertje als hij helemaal op temperatuur is. En dan vullen we het laatste beetje bij. Zo. En nu gaan we even de service items in de auto resetten. Want de beurt is wel ingevoerd. Maar dat betekent nog niet dat hij weet dat hij een beurt heeft gehad. Dus ik ga nu wat servicewaarde resetten. De storingen die zijn ontstaan doordat er al zijn stekkers en zo los lag wissen. En dan is het tijd om hem te gaan afbouwen. Zo, zoals jullie wellicht al gezien hebben, heb ik de bumper teruggezet zonder spoilerlip. Dat is een kwestie van tijd en irritatie. Ik was vanaf de meet af aan wel blij met hoe het eruit zag, maar niet met de pasvorm. En net had ik die nieuwe lip en die oude naast elkaar liggen. Ik zag al die gaten en ik denk, ja, hoe ga ik dit nou weer netjes overnemen? Dat gaat een hoop tijd kosten, dat kan wel allemaal. En die heb ik nu eigenlijk niet. De voorkant zou eigenlijk iets
een paar millimeter omhoog moeten, want heel soms raak ik de grond. Daar heb ik eigenlijk ook geen tijd meer voor. Ik wil het beurtje netjes afronden. En ik wilde nog wat aan de uitleiding tweaken. Nou, het beurtje ga ik afronden. Ik ga zorgen dat de olie op peil is. Ik ga zo even proefrijden. Kijken of dat allemaal goed gaat. En dan zit het er voor vandaag en met de opnames vandaag op. De cameraman is er morgen namelijk niet. Die uitleiding die gaan we nog wel even tweaken. En het is vandaag een donderdag. Aanstaande dinsdag wordt de auto naar Doetinchem gebracht. Naar DigiCar, onze tuning partner. En dan gaat hij voor een stage 2 plus op de rollenbank. En 8 dagen later, denk ik, ga ik hem daar weer ophalen. Samen met Luke, onze cameraman. En dat wordt ook het volgende moment van deze video. Dat we hem daar op de rollenbank gaan zien doen wat hij doet met al deze upgrade en een mooi stukje maatwerk software. Dat waren 8 lange dagen wachten en er is heel wat overleg geweest tussen mij en DigiCar. Maar we zijn er op de nieuwe locatie in Doetinchem. En mijn auto staat, als het goed is, op de rollenbank. En daar gaan we nu kijken wat het finale cijfer is geworden. Want ik ben wel op de hoogte gehouden van de vorderingen. En tot op zekere hoogte weet ik ook wat hij deed. Maar wat het nu uiteindelijk geworden is, dat weet ik niet. Dus ik ben reuze benieuwd en kan niet wachten om hem te gaan zien performen. Nou jongens en meisjes, het moment is daar. De pool gaat plaatsvinden. Ik ben toch al een klein beetje voorbereid op wat er gaat komen. Want de uiteindelijke uitkomst nu van de tune die erin zit, die is geschreven zoals ik denk dat die auto het prettigst rijdt. Maar dat is niet de tune waarmee die het meeste vermogen levert. Dus ik ben heel benieuwd naar de dyno-grafiek die we na deze pool gaan zien. Maar die gaan we ook even vergelijken met een andere grafiek. Die het maximale potentieel van het platform laat zien. Maar dat is dus niet degene zoals ik hem wil. En in mijn beleving ook niet de tune waarmee die het lekkerst rijdt. We gaan cijfers kraken. Tune 9, full torque. Maar liefst 695 Nm en 461 pk aan de krukas. Dat is een berekening. Aan de wielen gemeten 414,9 pk. Een verrassing, deze tune staat er nu niet op. Dit is wat deze motor eigenlijk met gemak kan leveren, maar is niet helemaal hoe ik ermee wil rijden. De versnellingsbak in deze auto is volgens BMW en ZF niet bestand tegen dit koppel. In de praktijk lijken er veel mensen met vergelijkbare en hogere koppels rond te rijden, maar ik vind het wat woest. En een nadeel van zo'n hoog koppel is ook dat het vermogen eigenlijk bij hele lage toeren al heel hoog wordt, maar dat je auto daarna een beetje afsterft, zeg maar. De beleving gaat eruit. Dus de finale tune die we hebben gemaakt, daarin is het koppel iets lager en blijft die iets langer klimmen in vermogen. En dan word je door je eigen auto meer beloond voor het maken van toeren. Dat maakt hem beter te doseren in lage toeren en leuker om mee te rijden in hoge toeren. Die lijn ga ik jullie zo laten zien en die zetten we naast de originele vermogensgrafiek zoals die was toen ik me de allereerste keer bij DigiCar meldde. Zonder wat voor aanpassing dan ook. Ik voel me net zo'n leraar nu die bij een schoolbord staat.
Maar dan wel een hele blije leraar. Want het onderste zwarte en het onderste rode lijntje, dat is dus mijn BMW M140i. Voordat we er ook maar iets aan gedaan hadden. En toen deed hij het al helemaal niet verkeerd. Hij scoorde iets meer koppel dan origineel. Uit mijn hoofd iets van 530 Nm. En ook iets meer vermogen. 343 pk of zo. Maar nu hebben we 660 Nm op piek en 453 pk. En op sommige punten is dat ruimschoots 100 pk meer dan het origineel. En meer dan 160, misschien wel 170 Nm meer dan het origineel. En door dat koppel iets te drukken en hem hierbovenin iets langer door te laten lopen, hebben we ervoor gezorgd dat de vermogenslijn wat steiler stijgt en langer doorloopt voordat hij zijn piek bereikt. En dat maakt een auto heel erg leuk om mee te rijden. En dit is definitief hoe de motor van mijn eigen gebouwde M1 gaat presteren. Motorisch gezien is het project nu helemaal klaar op één ding na. En dat is de testrit.